Tinten en caravans binnen net meer te vinden op recreatiepark de Skrijershoek. Krekboeten Dokkum, maar wel vakantiehuizen en tiny houses. En daar komt wat bijzonders bij. We hebben vorig jaar de knoop doorgehakt om te stoppen met campingactiviteiten als tenten en caravans op reservering. En hebben we gezegd van goh, dan moet er, wat kunnen we dan doen als vervanger. En zo is het idee ontstaan om een soort trekkershutten te gaan doen, maar dan met een ludieke twist te kijken van goh, kunnen we daar wat leuks mee doen. Zo is het boomhutverhaal een beetje begonnen. Betocht en makken in de regio. In gearwerking met het bedrijf Plywood Blockbuilding Dokkum binnen de ludieke BM-hutten, of liever zijn BM-huizen, produceren. Vreed wie het aan Safier. We hebben tot nu toe 2 modeltjes. Dit is een nieuw modeltje. Nou, dit modeltje had onder andere een dakkapeltje. Nou, dat had een soort extra nijtingwerk gewoon om het uit te tekenen en te bedenken. Nou, en alles is natuurlijk groen en ze zeggen ze wel rond en stront in de bouw. Dus het heeft wat haken en ogen, maar hoe het je nou stilt, ben behoorlijk rutsk. Een uniek project van Dokkum en omjouwing. En er is bewust verkeersen om met lokale ondernemers de krachten te bondelen. We hebben gewoon gekeken van kunnen we in deze regio de mensen vinden en de kracht om te kijken van dat we het hier kunnen houden. En naarmate onderzoek en met mensen te gaan praten, kom je dan uiteindelijk bij de juiste partijen. Na alle aanpassings van Verline hier staan de BM-huizen stevig boven de groen. En of het hierbij bloot, dat is nog maar de vraag. Vorig jaar na de tiny houses en de luxe vakantiehuizen hebben we gezegd van we laten het even voor wat het is. Maar ja, en nu staan we hier met prachtige boomhuizen, dus ik kan niet met alle zekerheid zeggen dat we het hierbij laten.